Spanning. Zouden we wat vinden vandaag? Of komen we met lege handen thuis? Dat is het, de spanning. Nou, wij gaan regelmatig, soms wel 3 keer in de week even op pad om leuke dingen te vinden. We proberen zoveel mogelijk leuke dingen te scoren, ja, waar we wat aan hebben. Soms niks, soms heel veel. Ja, wij komen vaak wel bij zo'n winkel en dan brengen we wat onder de achterdoor en dan geven we er een voordoor in en dan komen we met spullen thuis. Dus het is recycling. Wij zijn nu met pensioen, dus we zijn hele dagen een beetje thuis. Nou, dan moet je wat om handen hebben, dus dan gaan we de hort op. Dat begint al met de eerste winkel. Oh, wat vinden we daar? Meestal is dat de winkel waar we niks vinden. Maar dan weten we moeten het rondzien en we komen altijd maar wat thuis. Altijd. Nou, goeiemiddag. Hallo, komen we weer wat inbrengen? Ja, de meidje wil wel zetten. Oké. Heb je nou ook nog een bepaalde strategie? Wel een route. Ik kom erin, ik begin daar in die hoek, dan bij de meubels, dan daar snuipen, hier snuipen en dan ren ik naar de elektronica daar achteraan. Dat is vaak ook wel interessant. En ben je op het Shinkan? Nee, nog niks. Net echt dat ik zei zo, dat mag ik mooi nemen. Maar het is meestal Ellie die wat vindt. Ik zie er meer dan Klaas. Ik kom vaak wat tegen en dan zeg ik, Klaas, kijk eens, waar heb je dat weg? Nou, daar lag het. Had hij niet gezien. Zie, ik heb deze. De eieren voor Miranda. Ja. 2. Geef ik aan, toch? Nou, wat is er buiten? 2 boompjes voor ons kerstdorpje. Een leuke beker voor het eiland. En voor Moeke een bloeske. Nou, dat was het. En jou had je hem nou ook weer een goed gevoel dat je denkt, nou, we hebben al wat moois binnenhalen. Ja, we hadden toch weer wat vonden. Daar gaat het om. Je wil wat vinden. En dat hebben we nou weer dingen. Dan even dat we sjuggen naar je interieur. Wat komt er al uit de kringloop? Nou, alle accessoires. Zoals de schemerlamp, de blompotten. Ja, alles wat in de vensterbank zit, behalve de grote ding, dat teak. En ek op een bar. Keep je hem wel eens naar je gewot? Ja, ondergoed. En Ja. sokken. Maar het is net zo dat je hem uiteindelijk zuinig binnen. Nee. Nee, weet je, als wij gewoon naar de winkel gaan en ik ga wel eens met mijn dochter of wat ook maar, dan denk ik, oh, wat is dat duur. Ja. Ja, echt. Wij kopen heel weinig nog in de winkel. Ja. Wel eens, maar niet veel. Nee. Vinden we duur, hè? Ja, ik had les een 3 spiekerbroeken gekocht. Ja. Oh, rip je het mijn lief.